En actie. We staan voor de deur bij Actiesport. Actie voor wij pinnen voor u. Nou, deze kant op. Kijk, er loopt hier iemand. Hallo, goedemiddag bij Actiesport. Ja, jullie waren even lekker aan het ballen, hè? Ga rustig door, hoor. Ik ga even naar hem toe. Hallo. Hoi. Hoi, ik ben Jeroen. Ik ben Mohamed. Mohamed, je staat hier lekker bij alle schoenen. Ja. En je keek eigenlijk niet heel verbaasd. Bijna of ik dacht van, nou, hey, jij kent wij pinnen voor u. Ja. Kijk, dat is wel hartstikke eerlijk. Dus je kijkt wel eens naar het kanaal. Nee. Dat niet, maar je kent het wel. Je weet wat de bedoeling is. Want als je mij tegenkomt, dan pak ik meestal een... Ja, dat klopt. Pinpas. En dan ga ik... Betalen. En je staat bij de voetbalschoenen? Ja. Volgens mij zijn dit de zaalvoetbalschoenen ook, hè? Die hier staan. En de gewone voetbalschoenen. En waar stond je naar te kijken eigenlijk? Want ik ga altijd eerst vragen wat iemand wil. En dan ga ik kijken of ik het helemaal kan betalen. Of een gedeelte mee kan betalen. Dat weet je. Deze schoenen stond je naar te kijken. Die vond je wel eigenlijk heel erg vet. En wat is je maat? 42. 42? Ja. 42. Ik ga eens even kijken of maat 42 er is. Is deze schoen er in maat 42? Ik ga hem even geven aan je. Alsjeblieft. Nou, er wordt gekeken hoor, of die er is. Ga vast even lekker zitten. Kom, gaan we even naast elkaar zitten. Ja. Hey, en hoe wist je dat ik hier vandaag kwam dan? Ik heb dat gehoord van de mensen. Je hebt dat gehoord en je dacht van, hé, daar moet ik zijn in Shopping Center Overweg. Want misschien kom ik Jeroen wel tegen en gaat hij voor mij pinnen. Ja, dat klopt. Nou, het kon zomaar eens jouw geluksdag zijn. Als ze tenminste maat 42 hebben. En die schoenen die kosten €49,99. Nou, dat is toch €50 gewoon voor schoenen. Als je dat zomaar op een zondagmiddag cadeau krijgt, zou je daar blij van worden? Ja. Ja, nee, dat zie ik. Nou, dan gaan we even wachten. Kom, blijf even hier. Oh, daar komt hij al. Ik heb geen 42. Ze vallen wel een maatje kleiner. Oh, nou, kom even zitten. Ik kan 42 proberen. Ja. Als die goed is... Dan kan hij die meenemen, anders kan ik hem bestellen, wordt hij gratis thuis verzorgd. Oké, nou dat is hartstikke fijn. Ga even lekker zitten. Maar dat was 40 toch? 40 of 41? Welke maat is dat? 42 toch? Ja. Dit is 43. Maar ze vallen vrij klein. Ik heb 41 en 43 gestrend, dat klopt niet. Oké, 42. Dan moet ik hem voor u bestellen, wordt hij gratis thuis verzorgd. Nou, wat vind je daarvan? Dat die besteld wordt en gratis thuis bezorgd? Ik weet niet wat ze daar. Nou, dan gaan ze hem in de computer, gaan zo je adres neerzetten. Ga ik hem afrekenen. Mm-hmm. En dan komt de postbode bij jou, ding dong. En dan krijg je ze gewoon als een pakketje thuis. Ik krijg maat 42 thuis. Ja, is dat goed? Ja. Nou, gaan we dat regelen? Nou, dan gaan we naar de kassa. Het gaat supersnel. Er wordt niet gepast. Het is, hij weet zeker dat maat 42 goed is. Kijk, en hier gaat het even. Kijk, daar gaan ze. Op de grote iPad... Wordt het allemaal ingevoerd? Nou, hartstikke goed. Dan wordt die gratis thuis geleverd. Nou, dankjewel. Gefeliciteerd, hè? Dankjewel. Met je nieuwe schoenen. En kom er even bij staan. Wat het leuke is... Ik krijg nog 20% korting vandaag ook, volgens mij. Ja, ik ben nu 49,99. Kijk... 49,99. Nou, we moeten even wachten tot je bonnetje eruit komt. Dus we gaan vast langzaam deze kant op naar het pinapparaat. En wachten duurt altijd lang. Toch? Maar ja, jij vindt het niet erg. Oh, zou je een uur moeten wachten? Je hebt gratis schoenen. Ja, dat klopt. Kijk, ja, dat bedoel ik. Ik zou er ook heel blij van worden. Nou, ik hoor wat printen. Dus dat is vaak een goed teken. Ja, er wordt gescand. Nou, dan ga ik. Nou, dan gaan we. Met de pas. En weer €50 afgerekend. En hij geeft akkoord. Pasje weer in mijn zak. Je krijgt alle informatie via de mail. En dan ongeveer 2 werkdagen zijn ze thuis. Ja, dus dat betekent dat ze ongeveer woensdag in huis zijn? Ja. Ja? En de bon, die ga ik meenemen, hè? Ja. Voor de administratie. En jij hebt alles net ingevuld op de iPad, dus het komt helemaal goed. Ja. Hey. Gefeliciteerd nog een keertje. En tot ziens, hè. Doeg.